Ja, je zei dus net een vriend, maar ik zie blind niet. Jij reply laat nog met de who's that. Zeg ik worry te veel, dus ik heb location af, stories weg. Maar jij is bij jou maar elke week. Ik zie screenshots waar jij vergeten. Hij is in jouw comments, jij delete. Ik smoeg hem cool te proberen speel, terwijl je maakt of niks rechtig tel. Ik zie jaloers, niet, ik is niet klaar. Ik zie Dommy, ik zie gevaar. Je houdt mij vast, net voor backup plan. Maar baby, ik zie diamond. Ik is klaar met jou. Met jou links in jou, I love you. Zij speelt mij zo'n demo tune. Maar ik is niet meer jouw autotune. Ik is klaar met jou. Je loopt rond zo seksvol. Jij wou mij, yeah, als 17 net. Maar nou is jij net de lessen leuk. Je zei is net de vibe, net de friend. Maar hoe kom moet jij om 2 AM zijn? Ik zie tax, ik niet, ik het net toe. En ik zie hoe je story wegdrijven. Je wil ik moet fight voor jou. Maar ik smoeg om te fight voor 2. Als je om wil, ik ga vat om no. Ik zie meer hier om te smik niet. Ik blame mijn veel mistake. Seks koud, maar jij het verspreek. Jij het vuur gespeeld zonder plan. Nou brand jij alleen, ik zei die span. Ik is klaar met jou.